Maanden hebben ze erop gewacht. Al die tijd hebben ze de buik van mama olifant dikker en dikker en nog dikker zien worden. En al die tijd was het eerste wat ze vroegen als ze elkaar tegenkwamen. En is het baby-olifantje er al? Nog altijd niet. Wat duurt het lang? Tot Aap op een mooie lentedag uitroept: "Het is geboren! Het baby-olifantje is geboren!" Nieuwsgierig lopen alle dieren met Aap mee. Ze willen de nieuwe baby meteen zien. Oh, zuchten ze allemaal. Wat een schatje. Het is een meisje, lacht mama olifant. Is ze geen parel van een baby? En ze lijkt erg op mij, zegt de grote olifant naast mama glimmend van trots. Zij is de tante van het pasgeboren olifantje. Ze lijkt ook wel een beetje op mij, vindt varkentje. Kijk maar, hier en daar heeft ze van dat zachte roze. Dat vind ik snoezig. Oh. Ze lijkt ook een piepklein beetje op mij, zegt muis. Haar staartje zwiept even gezellig heen en weer als het mijne. Zien jullie dat? Dat vind ik pas snoezig. Oh. Ik vind haar oortjes kei schattig, kirt konijn. Het lijken wel gordijntjes. In mijn hele leven heb ik nog nooit zoiets liefs gezien. Wat snoezig, oh! Haar nek is misschien wat korter dan de mijne, zwijmelt giraf. En haar pootjes zijn ook niet echt lang. Maar juist dat maakt haar voor mij echt super snoezig, goh! En kijk toch eens naar die aandoenlijke donshaartjes op haar kopje, stamelt Leeuw met een brok in zijn keel. Die vind ik pas. Hoe zeggen jullie dat ook alweer? Zo ongelooflijk snoezig, oh! Oh, en haar neus, jongens, smacht Aap. Hebben jullie haar neus al eens goed bekeken? Mij doet die denken aan een banaan. Echt, ik weet niet hoe snoezig. Oeh, oeh, oeh. Hoor je dat, liefje? Zegt mama olifant. En ze geeft haar hartediefje een olifantenknuffel met haar slurf. Jij bent echt wel bijzonder snoezig. Mega snoezig, glimlacht tante. Net zoals ik. Ik ben niet snoezig. Ik ben keimoek, protesteert het olifantje wankelend op haar slappe pootjes. Keimoek, herhalen de dieren in koor. Wat een snoezige naam.